Hey allemaal, welkom bij onze YouTube kanaal en onze eerste filmpje. Mijn naam is Dai. En ik ben Leen. En vandaag gaan we een Q&A voor jullie doen. Jullie hebben er heel lang om gevraagd, so here it is. Nou ja, ik ga gelijk beginnen met de eerste vraag dan. Vragen zijn een beetje willekeurig, dus ik roep alles door elkaar. Nou, wat is jullie echte naam? Nou, mijn naam is Dainalis, maar heel veel mensen kennen mij als Dynasty en noemen me ook Dynasty. Dat is een nickname die ik 20 jaar geleden heb verzonnen. De meeste mensen kennen me als Dynasty. En thuis? Want thuis word je ook geen Dynasty. Nee, thuis word ik gewoon Dai genoemd. Ja, over Dainalis. En mijn volledige naam is Charlene. Ik word vanaf jongs af aan eigenlijk altijd Leentje genoemd. Nu dat ik wat ouder ben, vind ik Leentje te jong klinken. Dus vandaar dat het nu meer Leen is. Dus sommige mensen word ik ook Char genoemd. Daar komt dus nu ook de nickname van ons vandaan. Van Daileen. Omdat dat zijn de namen waarbij we eigenlijk ook het meest naar genoemd worden. Ja. Hoe oud zijn jullie? Dit is echt een vraag die constant gesteld wordt. Mensen zijn hier blijkbaar heel erg nieuwsgierig naar. Begin jij maar. Ja, mensen vragen het altijd, vooral op TikTok. Nou, ik ben 36, ik ben net jarig geweest, 28 december. En jij? En hoe oud voel je je? Ik voel me 21, 22, soms 18. Ik voel me gewoon lekker jong. Ik ben denk ik ook wel rond die leeftijd blijven hangen. Ik voel me ook echt 21. Sowieso als iemand me vraagt hoe oud ik ben, moet ik er ook constant over nadenken. Want ik weet niet, in mijn hoofd heb ik een andere leeftijd. Maar ik ben 29. Ja, ik ben 29. Ja. Ik word bijna 30. Dit jaar word je lekker 30. 30 klinkt zo oud. Zeg ik die 36 is, maar oké. Nee, als ik 36 was, zou ik echt huilen. Want je gaat richting de 40. Oké, dan kan je je mond houden nu? Ik voel me totaal niet 36 dood, dus ja. Het gaat erom hoe je je voelt en niet de leeftijd die je bent. True. Wat is jullie afkomst? Nou, ik ben Antilliaans. Ik ben geboren op Curaçao. Mijn ouders zijn beide ook gewoon Antilliaans, ook geboren op Curaçao. En ja. Hoe oud was je toen je hier naartoe kwam? Ik was 2 jaar toen ik in Nederland kwam wonen. Mijn oma had me meegenomen. Ja, mijn oma had me meegenomen en volgens mij 1 of 2 jaar later kwam mijn moeder erachteraan, want ze konden niet handelen. Mijn moeder was ook heel jong toen ze me kreeg. Ze was 16. Ze was zwanger geraakt toen ze 15 was en met 16 jaar heeft ze me gekregen. Dus ja, mijn oma vond haar een beetje te jong en zij ging naar Nederland en ze nam me mee. Zo ben ik in Nederland beland. En ik ben in Nederland geboren. Ik weet niet echt wat ik daarvan moet vinden. Maar goed, skip. Mijn ouders zijn beide in Suriname geboren. Ik weet niet rond welke leeftijd ze precies naar hier kwamen. Maar ze hebben elkaar hier ontmoet. En ja, hier ben ik geboren. Ik ben in Rotterdam geboren en opgegroeid. En eigenlijk ook echt nooit... Heb ik ooit buiten? Nee, ik heb nooit buiten Rotterdam gewoond ook. Ik wel, trouwens. Ik heb in Almere gewoond. Oh ja. Ja. Ik heb een paar jaar in Almere gewoond. En nu woon ik weer in Rotterdam. Hoe en waar hebben jullie elkaar ontmoet? We hebben elkaar ontmoet in de club. Tijdens een feestje. Een gay feestje om precies te zijn. En hoe we elkaar hebben ontmoet. We hebben daar een kleine storytime over gedaan op TikTok. Die moeten we afmaken. Ik denk dat we dit verhaal een aparte video van moeten maken. Denk je niet? Ja, dat of wil je dat vertellen? Nee, dat wordt heel te lang. Want jij maakt het ook altijd zo langdradig, hè? Zij maakt er een hele... Sowieso, als zij storytimes doet, wil ze een hele show van maken. Ze denkt dat het een hele serie is of zo. Nee, maar je moet het goed vertellen met de gevoelens die je erbij hebt gevoeld op dat moment. Zo vertel je storytime, anders gaat niemand kijken. Anyways, we hebben elkaar dus ontmoet in een club. Laten we het even daarbij houden. Ja. En de storytime, een volledige storytime, volgt nog. Waar was jullie eerste date? We zijn gaan bowlen. Oh, bowlen, sorry, zo dom. We zijn gaan poelen. Ik wou net zeggen. Alle twee bowlen, met wie ben jij gaan bowlen, Keel? Met wie ben jij gaan bowlen? Nee, inderdaad, echt niet. Met wie ben jij gaan bowlen? Niemand gaan bowlen. Hoe kom je bij bowlen? Ik heb geen idee. Het heeft alle 2 ballen. Maken. Je hebt daar alle 2 ballen voor nodig. Je hebt daar alle 2 ballen. Dit gaat helemaal lekker. Nee. Ik denk dat we dit moeten knippen, want gewoon schreeuw je ballen in die video. Het is alleen ballen van bowlingbal. Je hebt daar alle 2 ballen bij nodig. Ja. Maar dat betekent, dat is geen vies woord, dus dan kan je gewoon erin zetten hoor. Anyways. Anyways. Ik weet niet met wie ze is gaan bowlen. Ze is niet met mij gaan bowlen.
Dus We zijn gaan poelen. laten we deze Nee, we gaan skippen. Nee, doe normaal. We zijn gewoon gaan poelen met onze eerste date. Next. Ja. Ik ben benieuwd wat je hierop gaat zeggen ook. Hoe lang zijn jullie al samen? Precies. Precies. Sowieso, hier hebben we ook altijd een discussie over, hè. Maar goed, wat ga je zeggen? We kennen elkaar 4 jaar, maar we zitten 3 jaar in een relatie. Oké, Dus en- wat wil je zeggen? Wat? Klopt, oké, ja, je hebt gelijk. Maar, vanaf welke dag zijn we samen? De datum. Vanaf 23 november Jaartal? 2019. Dat duurde lang. Dat duurde heel lang. Anyways. Zij vindt 23 november 2019. Ik vind 24 november 2019. En dit is waarom. We hebben elkaar dus ontmoet in de club. En op de flyer stond dus dat het feestje was op 23 november 2018. Nou, leuk en aardig. Maar uiteindelijk, toen we daar in die club waren en toen we elkaar hadden ontmoet, was het 24 november. Want we waren niet voor 11 uur in Omdat de club. het na 12 uur was. Dus dat was dan de volgende dag. Dus ik vind sowieso, we hebben elkaar die dag daarna ontmoet. En het klopt, op de 23ste, want zij heeft mij gevraagd om haar vriendin te zijn. En dat had ze gedaan op de 23ste. Maar ik vind, en zij vindt van niet, ik vind dat ik de dag daarna, dat ze het gevraagd heeft, ja heb gezegd. Omdat het De na rest- 12 uur was. Nee, het was die nog dag. Nee, die dag dat we in het hotel waren. Toen was ik helemaal overdonderd en zo. Toen had ik niks gezegd. En toen zei je nog die dag daarna, maar je hebt niet eens antwoord gegeven. En toen had ik antwoord gegeven. Dus ik vind, we hebben elkaar ontmoet op de 24ste. Dus 24 november 2018. En we gaan vanaf 24 november 2019. Maar zij vindt 23. Oké. Ja. We komen er niet uit, dus het blijft daartussenin. Maar wanneer vieren we het eigenlijk? We vieren het altijd op 24ste ook. Of zo. Nee. Ja, soms. Het verschilt wel iets. Nou, we vieren allebei de dagen. Of zoiets. Ja, dus we hebben 2 datums van het jaar. Waar wonen jullie en wonen jullie samen? Nou, we wonen niet samen. Ik woon in Rotterdam. En zij woont in Ridderkerk. Ja. Maar we wonen nog niet samen. We zijn wel op zoek naar een huisje. Maar ja, het is niet zo makkelijk te vinden. Zeker in Rotterdam. Dus ja. En de reden dat we nog niet samen wonen? Het is weer een lang verhaal die ik moet vertellen. Ja, maar Ja. ik denk sowieso, dan leren ze ons gelijk goed kennen en ja, hoe of wat. Nou, een van de redenen waarom we niet samen wonen, naast dat we geen huis kunnen vinden, is ik woon samen met mijn broertjes en mijn zusje. En de reden dat ik samen met mijn broertjes en mijn zusje woon, is omdat mijn moeder in 2018 is overleden. En toen heb ik de foto genomen van mijn kleinste broertje en zusje. Die waren minderjarig. Dus vandaar dat ik samen met hun woon en hun samen met mij. Ja, en we willen dus nu een huis vinden, want haar jongste broertje en zusje die gaan dus mee. Ja. Maar goed, dat betekent dus wel dat we een groter huis nodig hebben. Ja. Want ja, we zijn dus niet alleen met z'n tweetjes. Maar ja, dat gaat niet zo makkelijk. Nee, dus we zijn echt van alles aan het overwegen. Maar goed, dat komt nog wel. Wat doen jullie qua werk? Begin jij maar. Ja, ik heb gewoon een fulltime job van, ja, officieel 36, maar ik werk meestal 40 uur per week. Bij een overheidsinstantie. Ik ben een bezwaarbehandelaar. Ja, het is mijn werk. En daarnaast, sorry dat ik heel week, maar ik was nog niet klaar. En daarnaast heb ik ook mijn eigen bedrijfje. Sleenswee. Ik maak natuurlijke haarproducten. En daarnaast ben ik eigenlijk nu ook bezig met het opzetten van mijn eigen YouTube kanaal. Waarbij ik tips en tricks ga delen over het laten groeien van natural. Nou ja, niet per se natural hair, maar goed over haar. Ik ben een ondernemer. Ik ben grafisch ingesteld. Ik maak websites, flyers. Ja, wat nog meer? Ik druk kleding. Ik heb ook mijn eigen kledinglijn, genaamd Uncut Identity. En ja, daarnaast organiseer ik evenementen. Een paar keer in het jaar. Dat was het een beetje. Ik ben gewoon heel erg creatief. Zij maakte dus trouwens ook eigenlijk van alles voor mij. Dus ze bedrukt ook mijn kleding die ik dus gebruik voor mijn brand. Ze bedrukt mijn stickers, ze maakt mijn website. Dus ik bespaar daar heel veel kosten op. Heel veel. Geweldig. We moeten betalen.
Think the fuck not. Volgende vraag. Even kijken. Oh, wat doen jullie in jullie vrije tijd? Wat doen we in onze vrije tijd? Slapen, uit eten gaan. We klinken echt zo boring en old, hè? Ja, nee, maar ja. Sowieso hebben we echt een druk leven. Want ja, ik heb natuurlijk een 9 tot 5 baan. En daarnaast heb ik mijn eigen business. En zij, ja, ze is ondernemer. Dus ze doet alleen maar haar eigen ding. Dus we zijn gewoon heel erg druk. Dus ja, in onze vrije tijd willen we gewoon niks doen eigenlijk. Televisie kijken. Uit eten gaan. Slapen. Ja, soms we doen wel leuke dingetjes. Ja, maar het is niet specifiek één ding dat we doen in onze vrije tijd. Nee. En tegenwoordig gaan we naar de gym bijna elke dag. Dit is echt precies... Dit is pas de 3e dag. Hè. Deze chickie doet alsof we al maanden gaan. Maar goed. Anyways, waarom moet je blow my cover? Nee, maar laten we even eerlijk zijn. We zijn pas 3 dagen bezig. Dus... Anyways. We zijn dus pas 3 dagen bezig. Maar ik ben wel echt trots op je. Ja. Vandaag gaan we weer. En want het is zo moeilijk om haar mee te krijgen naar de gym. Niet dat ik al een hele gym chickie was of zo. Maar ik ging wat regelmatiger naar de gym dan zij. Maar het is gewoon fijn als je iemand... Ja, hebt om mee naar de gym te gaan. Want als je alleen gaat, ja, op een gegeven moment heb je ook geen zin meer. Ja. De motivatie wordt ook minder. Dus ja. Ik had gewoon nooit zin. Maar ja, nu ga ik naar Curaçao. Mijn buik moet weg. Dat is haar enige motivatie ook, hè? Nee, maar ik wil gewoon in het leven gaan met de platte buik ook. Dus ja, ik dacht, weet je, ik ga gewoon naar de gym. Ik ga gewoon wat gezonder met mijn lichaam omgaan. En gewoon deze vet wegwerken. Dus. Mijn gym goal is getting a big fat ass. Ik ben sowieso heel erg afgevallen. En dat was ook de bedoeling hoor. Dus het was niet zomaar. Het was ook de bedoeling om af te vallen. Want, nou, laat me even teruggaan. Ik was altijd heel erg skinny. En toen op een gegeven moment dacht ik, ja, ik ben er klaar mee om skinny te zijn. Dus ik wilde dikker worden. En toen ging ik aan shakes om dikker te worden. Maar in plaats dat ik aan shakes ging en ging sporten, dacht ik gewoon, ja, ik ga aan de shakes en mijn bil wordt dikker of zo. Maar zo werkte het niet. Want mijn buik werd dikker, mijn armen werden dikker. Alles werd dikker, behalve mijn bil. Nou oké, mijn bil werd ook wel iets dikker. Jeetje. Niet alles. Maar in ieder geval, het was niet de body die ik wilde hebben. Dus op een gegeven moment had ik zoiets van, ja, ik ben nu wel voller, maar dit is het ook niet. Dus laat maar gaan afvallen. Dus ik ben heel erg afgevallen. Mijn buik is nog niet helemaal plat, maar het is wel een stuk platter dan het was. Maar ja, mijn bil is ook weg, mijn borsten zijn weg, alles wat ik geweldig vond, mijn dijen weg. Dus dat wil ik nu allemaal terugkrijgen zonder dat hebben van een dikke buik en die dikke armen. Jeetje, je bent echt... Dat is mijn goal. Maar zij doet echt alsof ze zo dik is, hè. Ik zie gewoon die mensen van, hoe heet het, die programma die de hele tijd kijkt. Volgens mij kijken te veel naar die programma, hè. Hoe heet die programma die dikke mensen? 600. Oh. Ze doet echt alsof zij zo iemand is of zo. Met dikke... Doe zo. Ja, nu zie je niks, want... Ze doet echt alsof het hangt hier zo. Nee, oké, ik ga niet doen alsof ik echt dik ben, want... Sowieso, ik ben nu afgevallen. Ja, maar je was ook niet zo dik. Ik was niet dik, maar... Ik was gewoon niet tevreden over mijn lichaam. Dikke buik, dikke dit. Doe eens normaal, joh. Als je niet tevreden bent over je lichaam. Ik ben wel tevreden met je lichaam. Oké? Okay. Je bent niet dik. Oké. Next question. Willen jullie kinderen? Nu komt het. Jazeker, we willen kinderen. Alleen het vinden van een donor is niet altijd even makkelijk. En het proces daarnaartoe is ook niet altijd even makkelijk als je in een vrouwelijke relatie zit. Of vrouwelijke relatie. Als je in een relatie met een vrouw zit. We zijn nu echt al... Dus we zijn nu al 3 jaar samen. En we zijn al zeker 2 jaar hiermee bezig. Met ja, het vinden van een donor. We hadden een aantal donoren en er is heel veel gebeurd. We gaan hier sowieso allemaal van alle donoren die we hebben gehad, gaan we nog storytimes over maken. En eigenlijk over de hele tijdlijn. Zodat jullie ook weten waarom het uiteindelijk zo lang heeft geduurd. Maar goed, we zitten nog wel echt in het proces. Wanneer het zover is, zullen we het jullie vertellen. Next question. Hoe lang weten jullie al dat jullie op vrouwen vallen? Ik was 17 toen ik erachter kwam, volgens mij 17 of 16, volgens mij 17er. Volgens mij was ik 17 toen ik erachter kwam dat ik op vrouwen viel. Dat was de vraag toch? Hoe lang? Dat is nu al hoeveel jaar geleden? 20 jaar bijna. Want ik ben al 36.
Hoe lang? Ja, en vertel maar gelijk over hoe je erachter bent gekomen. Dat is ook echt een storytime hoor, want het is echt een lang verhaal. Oké. Comment als jullie een storytime hierover willen. Ja. Hoe lang weet ik het al? Ik weet het. Zo. Even kijken. 4, 5 jaar ongeveer. Dus ik was 25. En ja, ik kan hier ook een storytime over doen. Ik heb hier ook wel veel over te vertellen. Dus laat weten als jullie storytime hierover willen. Ja. Hoe was jullie coming out? Mijn coming out was eigenlijk... Ja, wat zou ik erover zeggen? Misschien moeten we dit gewoon verbinden aan die storytime ook, hè? Ja. Dat past. Ja. Misschien de eerstvolgende video is storytime. Of hoe we elkaar hebben ontmoet. Welke willen jullie als eerst? Comment. Wat vinden jullie familie van elkaar? Wat jouw familie van mij vindt? Ja. Ze vinden me geweldig natuurlijk, want ja, ik ben geweldig, dus ja. Ja, oké. En ik vind hun ook geweldig. Vooral je oma, zij is echt de allerliefste oma. Ik heb geen oma's meer, van vaders kant niet en van moeders kant niet. Dus ik ben hartstikke blij met haar oma en ze is echt een lieve vrouw en grappig. Ze is echt een oude vrouw, maar nog steeds. Ze is gewoon helemaal bij en ze bokt je als ze je moet bokken. Ze is echt een geweldige vrouw. Wat vind je verder van mij? Oh, sorry. Zit je zo te staren? Ja, ik werd gewoon emotioneel ervan, daarom. Ja. Wat vind je, toch? Wat vind je familie verder van mij? Ja, ze zijn wel weg van haar. Ja. Ja, Mijn moeder stuurt haar nog eerder een bericht dan mij. Weet je waarom? Zij reageert niet. En ik vind het altijd, ik denk altijd, ja, laat maar reageren op die vrouw. Want ja, het is echt erg dat je niet reageert. En ze is al echt een bezorgde vrouw, dus ja. Nee, mijn moeder is echt overbezorgd. Ik hou echt van mijn moeder, maar ze is echt overbezorgd. Zij is gewoon echt iemand. Dus wacht, dit is mijn moeder, hè. Ze leest ergens dat er een ongeluk is gebeurd en dan ziet ze een foto met een zwarte auto. Nou, wij hebben een zwarte auto. Een zwarte kleine auto. Een zwarte kleine auto. Dus en dat was, waar was het? Weet ik veel. In Dordrecht of zo, weet ik veel waar het was. In ieder geval niet eens in Rotterdam. Dan gaat ze er al vanuit dat wij het waren. En dan gaat ze me bellen als een gek. En dan gaat ze me bellen als zij niet opneemt. Gewoon echt om elk klein dingetje wat ze zeg maar ziet of leest, dan ja, denkt ze dat haar kinderen erin zitten. En zijn jullie goed? Zijn jullie binnen? Want ik heb dit en dit gehoord. Ik snap het ergens, maar het is echt vermoeiend. Nou, ik reageer gewoon. Ja. Want ja, ik heb geen moeder meer, dus ik zal er alles aan doen om iemand te hebben die de hele tijd mij een berichtje stuurt van hoe gaat het, waar ben je, wat doe je. Dus ja, en mijn moeder was ook zo eigenlijk hoor. Nou, niet zo heftig. Dat niet. Maar sorry. Nou ja, nu is mijn moeder jouw moeder. Ja. Ook al heb je nog steeds je eigen moeder natuurlijk, ja. Maar... Klopt. Favoriet ding van elkaar. Nou, jij wil beginnen. Ik moet even nadenken nog. Ook. Nee, zo erg. Favoriet ding. Een favoriet ding aan haar uiterlijk bijvoorbeeld is haar lach. Ik hou ervan wanneer ze lacht. Ik heb er vandaag nog verteld. Ik hou er echt van wanneer je lacht. Niet alleen omdat... Nou, niet alleen. Ze heeft echt een mooie lach. En ik hou er gewoon van om haar gelukkig te zien. Wanneer ze lacht, dan voel ik echt dat ze gelukkig is. Oh. Dus, en ze lacht altijd. Ik lach echt de hele dag door, klopt. Ja. Mijn favoriet... Is dat het enige? Dat is qua uiterlijk. Wat moet ik nog meer? Qua innerlijk. Ja. Qua innerlijk. Wauw, daarna is wauw. Are you serious? Nee. Ik moet er wel over nadenken. Qua innerlijk. Ik denk qua innerlijk is dat ze echt een doorzetter is. Waar ik heel snel op geef zij, is zij echt... Als ze iets wil, dan gaat ze er ook echt voor. Dus niks houdt haar tegen. Ik ben heel snel klaar. Volgende. Dus dat is wat ik sterk aan jou vind. En je bent gewoon echt slim. Ja, het is echt een slimme meid. Oké. Dankjewel. Nou, mijn favoriet ding aan haar is haar creativiteit. Ik denk dat dat ook gewoon echt komt omdat ik totaal niet creatief ben. Ik kan ook gewoon bijvoorbeeld bepaalde dingen niet eens picturen in mijn hoofd of zo. Dus ja, ik weet niet wat voor voorbeeld ik daarvan moet geven. Nou, bijvoorbeeld dat we een keer, wat Valentijn was het ook, gingen schilderen. En dat ze mij moest schilderen. Oh my god, we moesten eigenlijk echt die schilderij hebben. We hebben die filmpjes nog ergens, hè? Maar we hebben sowieso die schilderij. Ik zet die filmpjes, als ik ze heb gevonden, zet ik ze hierin. Dan zie je hoe ze me heeft geschilderd en hoe ik haar heb geschilderd. En
Je ziet gelijk wie de creatieve is en wie niet. En ik zeg niet dat ik een topschilder ben of zo hoor, maar geef niet, babe. Nou, in ieder geval dat. En ze let zeg maar op de kleine dingetjes. Weet je wel, als je zeg maar met iemand bent en je zegt bijvoorbeeld, ja, weet ik veel, ik hou van paars of zo. En dan komt die persoon met paarse bloemen. Gewoon, ik weet niet, de details zeg maar. Daar hou ik ook heel erg van. Oké. En qua uiterlijk kan ik niet op camera zeggen. Oké. Wat zijn jullie goals in het leven? Nou, mijn goals of apart of wat zou ik eerst? Nou, in ieder geval is een goal Doe maar samen eerst gewoon, ja, doe maar om eerst. echt gelukkig te zijn, succesvol te zijn en veel te reizen. Veel de wereld samen te zien, veel herinneringen te maken met elkaar. Tja, je weet nooit wanneer de laatste dag is. En wat nog meer? Ja, ik denk sowieso, ja, gewoon een gelukkig leven hebben. Ja. Ik denk dat de intentie sowieso ook in onze relatie echt ook ligt bij het gelukkig zijn. Ja. Sowieso qua communicatie. We zorgen er ook gewoon echt voor dat we, nou ja, als het bijna niet dagelijks is, sowieso wel wekelijks gewoon praten over, ja, weet je, hoe sta je erin? Wat voel je? Ja, hoe kunnen we onze relatie versterken? Hoe kunnen we het verbeteren? Ik denk dat dat er ook voor heeft gezorgd dat onze relatie gewoon nu zo sterk is als dat het nu is. Want, Ja. nou ja, vooral in het begin was onze relatie echt Wankelig. een mes. Ja, Het was echt. Ik denk sowieso gewoon heel veel praten, heel veel begrip tonen, heel veel luisteren. Ja. Ja, en er ook voor werken. En ik denk... elkaar gewoon echt diep van binnen leren kennen. Ja. Zodat we weten wat de ene leuk vindt en niet. En natuurlijk, je moet afzonderlijk van elkaar gelukkig zijn. Maar ik vind als je uiteindelijk samen bent als een koppel, ja, moet je... ook samen gelukkig zijn. moet je ook gewoon samen gelukkig zijn. En op De één lijn ander zitten. moet ook gewoon bijdragen aan jouw geluk. En ik denk dat dat eigenlijk wel een van de grootste goals is voor ons beiden. Ja. In onze relatie. En apart, nou ja, voor mij inderdaad, ik wil succesvol. Ja, zoiets. Ja. Sorry, de camera was afgebroken. De camera was er al klaar mee. We zijn er bijna doorheen hoor. Ja. Ja, wat ik aan het vertellen was, voor mij persoonlijk, ik wil succesvol zijn in mijn brand. Dus het geven van haargroeitips. En ja, daarnaast, omdat ik vind dat ik ook best wel veel heb meegemaakt in mijn leven, wil ik ook heel veel over mijn leven delen. Want nou, we hebben het ook best wel vaak samen over het nut van het leven. Het nut van het leven zit denk ik ook in het meegeven van je ervaringen naar anderen. En dan kan je het natuurlijk in je omgeving doen. Maar nu dat het internet er is, kan je het eigenlijk met zoveel mensen delen. En heel veel mensen kunnen zich daar dan misschien in vinden. Een van mijn doelen, mijn persoonlijke doelen, is dus ook mijn levenservaringen met mensen delen. Naast dus mijn haarproducten en haargroeitips. Mijn persoonlijke levensdoel is gewoon financiële vrijheid te creëren voor mezelf en voor de mensen om me heen. En gelukkig zijn. Ja, sorry, maar ik ben sowieso niet echt een heftige prater dat ik andere mensen op die manier wil motiveren zoals haar. Dit was onze Q&A. Nou, wat zijn we nog van plan om te doen op onze YouTube kanaal? Vlogs kan je verwachten. Pranks, Storytimes. Ja, zulke dingen eigenlijk. Als jullie andere ideeën hebben, comment. En dan... Nou, ik denk een van de belangrijkste dingen is eigenlijk onze... Hoe zeg je dat? Ja, ons leven vloggen. Journey. En vooral onze babymaking journey. Want we merken dat heel veel mensen daar nieuwsgierig naar zijn. Ja. Heel veel mensen willen weten, ja, hoe doen twee vrouwen dat precies? Hoe gaat dat dan precies? Dus daar willen we heel veel informatie over geven. We willen eigenlijk jullie meenemen in het hele proces. Dus vanaf het begin af aan, van het vinden van een donor tot het einde. En ook hoe we er verder invulling aan gaan geven. Want wij kiezen natuurlijk ook voor een speciale manier. Maar goed, dat komt allemaal nog in een ander filmpje. Ja. Ja, dat dus allemaal. Dat een beetje. Dus als jullie andere suggesties hebben, zet het in de comments. Ja. Maar goed, dat was het. Ja. We hebben genoeg Dat was gesproken, het, denk ja. ik.
Nou, dit was jullie lang gewachte Q&A. Die heel lang heeft geduurd voordat we het hebben gemaakt. Hoe lang hebben we erover gedaan? Een half jaar of zo. Ze lopen te roepen van, we gaan een YouTube filmpje maken. We hebben een YouTube kanaal al, weet ik veel zo lang, hoe lang, maar we hebben niks geplaatst. En dit is dan onze eerste video, alsjeblieft. En like, comment, dit moesten we eigenlijk in het begin van de video zeggen. Ja, we kunnen die dingetjes toch erin zetten. Ja. Like, comment, subscribe. Anyways, like vooral onze video's, comment onder onze video's. Volg ons op YouTube als je dat nog niet doet. Dat gaat ons motiveren om verder te gaan. Ja. Als we zien dat, Als we zien dat we genoeg likes hebben en reacties en genoeg views, dan motiveert dat ons gewoon om nog meer video's te maken. Dus als je meer video's wil zien, doe die 3 dingen en er komen sowieso meer video's. Ja. Dus, en ja. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende video. Ciao. Ciao.